4,5 week is het dan eindelijk zoiets. Een bomvolle merit moest ze naar touw geleefd die 4 weken, nadert zijn hoogtepunt. Eindelijk mag dat grote geheim van Maastricht bekend worden. En dat is eigenlijk het moment hoe ze als grote onbekende op die mansard zit, vol opgelooid van de spanning. En als eenmaal het grote woord rood is, die kind ontlooien en de maags laten zien aan het vastelovend vierend volk van Maastricht. Ja, een momentje, dat denk ik nog met heel veel plezier om terug. Niet alleen ik heb van het uitroepen genoten, maar ook zeker ons gezin, Suzanne en de kinderen. En het is vooral chic om de kinderen nu op een leeftijd te hebben dat ze zeker gaat gaan metpikken dat hun papa prins is geweest. En zij ook hebben ontzettend genoten op de zondag van het uitroepen. Tuurlijk, als op is gegroeid in een gezin waar de vastelavond heel erg hoog staat, is het zeker chic als allebei de ouders dan nog van met mogen genieten dat hun zoon stadsprins van Groot Maastricht is. En zeker in de situatie waarvoor met de vastelavond zaten, was dat wel een heel bijzonder emotioneel moment onder de messar om dan eens lekker binnen een paar maanden erm te komen vallen en even samen genieten van wat dus aan het gebeuren is. Ja, zonder prinses wist ze als prins natuurlijk helemaal niks. Wat is nu een schone moment om de prachtige prinses te showen als op het prinsenbal? En daar hebben we ook allebei volop van genoten. De zaterdag voor de vastelavond, op weg naar het stadhuis, merkt ze wie Maastricht zich is aan het prepareren op de vastelavond eraan gaat komen. Zeker als ze door al die prachtige confetti-kanonnen geeft, dan weet ze eigenlijk hoe gelustig gaat. Het volk is daar verder voor. Het mooswief knoevelen, dat was voor mij van een heel erg bijzonder moment. Zeker omdat mijn man ook altijd als mooswief verkleed is met de vastelavond. Dus toen ik dat stenen standbeeld punte, was ik toch stiekem in gedachten bij mijn eigen man. En zo gelustig is, dit is natuurlijk voor medailles opspannen. Maar dit is toch wel een heel bijzonder medaille wat ik heb op mij gespannen. Niet alleen omdat het bij onze grote vriend stadsreus gigantisch was, maar zeker omdat dat gilde een prachtige grote officier heeft gemaakt die ook echt bij onze gieg past. Het mooswief omhoog takelen is sowieso wel een bijzonder moment, maar zeker als ze dat samen met hun eigen zoon mag doen. Geweldig. Vastelavond vieren, dat is met vriend en familie. En als je die dan ook nog eens lang strekken en de zus wie veel moeite ze gedaan hebben om als chique groep langs te komen, ja, dat is gewoon geweldig om te mogen zien. Een van de spaarzame momenten dat we als gezin ook eens even met de vijven van de Maastrichter vastelavond hebben mogen genieten. Samen even een momentje aan de chique familieoptocht om te kijken wat allemaal anders voorbij trekt. Heerlijk om even dat met z'n vijven te hebben kunnen mogen doen. Het aflaten van het mooswief. Het teken dat de vastelavond voorbij is. Maar voor mij ook een moment dat ik me realiseerde wat ik allemaal heb metgemaakt. De bijzondere bezoekjes, de lui die ze besteden gekomen en al die activiteiten wat in al die buurten in Maastricht georganiseerd worden. Geweldig vastelavond vierend volk, houd dat in Ieren. Vastelavond vierend volk van Maastricht. We hebben een magnifieke tijd gehad en ik wil ik daar uit de grond van mijn hart ook hartelijk verdanken.
Maar ook die Tempeliersfamilie, daar wil ik zeker niet aan voorbij gaan. Ook Geer, die motor, soms op de voorgrond, maar vooral op de achtergrond van de Maastrichter vastelavond. Ongelooflijk dat Geer met z'n allen die vastelavond in Maastricht op zo'n geweldig hoog niveau houdt. Gaat ermee door, ook voor het komende nieuwe seizoen. Wens ik heel veel plezier en geniet met z'n allen van de chique Maastrichter vastelavond. Merci.